Hier komt de National Geographic Explorer aan. 150 meter lang en plak van 150 mensen. Het is de eerste van 2 proeven dit hier om met grote cruise-skippen aan te lezen in Haas. Die reders hebben allemaal contact met elkaar, dus als we dit nu tot een succes maken, komen er veel meer. En wij gokken er natuurlijk op dat in de eindsituatie er zo ongeveer 40 per jaar in de zomer kunnen liggen. En dat betekent heel wat, want dan krijg je ook een verlenging van je toeristenseizoen. Een soort taskogers bij deze primeur. Nou, ik vind het wel een mooie happening hier. Dus, het is een historische gebeurtenis van Harlingen. Ja. Het eerste grote cruiseschip, dus dat moet hier wat worden in de toekomst. Dus. Ja, ik vind het wel aardig dit. Ja, ik vind het altijd erg leuk. Niks voor zeggen, wij zijn zelf met de camper hier, maar dit is toch altijd leuk om erbij te zijn. En vooral voor de eerste keer. Haas wil zo gauw als het kind beginnen met de bouw van een passagiersterminal met douane en marechaussee. Dat het jood behelpen is, maakt het de toeristen niet uit. Happy to be here. It's beautiful. Your port is lovely. What do you expect from this trip? Oh, education. Yes, a need to learn a lot about water and conservation. De Amerikaanse toeristen binnen opstapt in Bremerhaven en zullen onder oren naar Amsterdam, Antwerpen en Brugge. Maar eerst Haas en omjouwing. We're going to go to the planetarium. We're going to go to the Tile Museum. We're going to take a tour of the canals on Zodiacs and go to an organ concert and then come back and shop and spend money. And taste the food. We need the food. Seafood. Yes, yeah. And we need the tourism. Yes, you've got the tourism. We're all ready to go. As soon as you let us off the ship, we're good. Dit is waar we van gedroomd hebben. Dit is waar dat we naar gestreefd hebben om met z'n allen, ondernemers, gemeentebestuur, om te kijken of dat Harlingen zeg maar, gebruikt kan worden, benut kan worden als havenstad van Friesland voor deze vorm van toerisme. Inkomend internationaal toerisme op deze manier is erg belangrijk voor de toekomst van Harlingen en van de provincie Friesland.